Pull it up, selector. Ik heb aan het potpaard in West. Heel leuk. En een unicorntje. Dat is heel grappig. We hebben het zelf gebouwd. Met tracano's als onderkant. Ik ben Anna Rens en ik ben zo'n en ik ben op de Roskebos en ik ben hier net op vakantie. Ik ben op de Rozenbos met mijn zoon en daar maak ik heel volle en mijn collega bij de hinderriden, maar op mij niet. En ik zit dik op de keer. In jaren door heel de provincie Friesland. En ik ga je reden naar de Friese gemeente. Eerlijkheidshalve moet ik melden dat wij in een verleden wel eens meer wedstrijden hebben. Hoppa.